Ik wil laten voelen hoe mooi en bijzonder Flevoland is. Ja, wat heel veel mensen buiten de polder niet onderkennen, is dat wij hier gewoon een smeltkroes zijn. Een smeltkroes van Nederland met smaken en tradities. En dat maakt het gewoon super fijn hier. Ja, het leeft gewoon. Ik ben Gerard Vlantwa, boerkok. Ik ben geboren in Utrecht en woon bijna de helft van mijn leven in de Flevopolder. Ik was 14 toen ging ik de keuken in. En in 2016 hebben we deze boerderij, waar we nu zitten aan de Meerkoetenweg, hebben we mogen kopen. Het hoedje wat ik op heb, het is het hoedje van mijn schoonvader, Ben Smit. Ben was een polderpionier. Die heeft met andere mensen van de Rijksdienst hebben ze deze polder drooggelegd. En dit hoedje dat had mijn schoonvader op als hij in het land liep. Als ik zei van ik ben een schoonzoon van Ben Smit, gingen er heel veel deuren open. En op dit ogenblik is het de basis van hetgene wat we hier op deze boerderij doen. We koken met producten uit eigen omgeving. Zoals vanavond hebben we een buren-boeren-diner. Buren, boeren zegt het al. Ik koop producten bij mijn buren en mijn buren zijn boeren. De meest lekkere aardappels of de meest mooie groentes. Er staan vanavond spitskooltjes op het menu. Nou, 3 dagen geleden stonden die nog in de grond. Ja, het doel van het diner is gewoon dat ik mensen laat proeven van wat we in eigen omgeving hebben. De versheid, de puurheid. We koken zonder tierenlantijntjes. Even een rustmoment. Het is zo lastig om in missies te praten tegenwoordig. Ik laat mijn hart spreken. Ik ben getrouwd met een boerendochter, Wilma. Ik zou dit alles niet kunnen doen zonder haar. Maar we hebben twee grote dochters die net zo bevlogen zijn in de voeding als dat wij zijn. Zij zijn onze volgende generatie in het voedsellandschap van Flevoland. Goedenavond allemaal. Het hoedje van mijn schoonvader die neem ik altijd af voor de collega-boeren in de omgeving. Mensen die keihard werken in deze tijd en die ons van goed voedsel voorzien. Het is een stukje het leven vieren, maar ook het samen zijn vieren en je buren weer eventjes ontmoeten.